Wat een dag, het prachtig waar. De zinnen erbij, droog waar, noffelijk waar, een noffelijke temperatuur, net al te sterke wind. En dat op deze verkiezingsdag. Nee, het koer wat dat betreft net beter. Maar nou op naar joen en vannacht en de komende dagen. En dan wordt het heel iets meer en meer winter. Joen en vannacht. Vrij helder waar, opklarings. Ja, en dan hebben we door temperatuur nog bij de 0 graden op de eiloon, min 2, min 3 graden op het vasteloon. Zeg maar, gemiddeld min 3 graden. En dat is toch lichte frost. De wind uit noordelijke richting tot noordoost, zwak of matig. En morgen, meneer, misschien wat glijdens of een mistbankje, maar verder zie ik weer flink wat zinnen. En de temperatuur morgen 4 op 5 graden. En dan wordt het alweer kouder, maar op een droge dag. En de wind uit het noorden, noordoosten waait, en die maakt het van het gevoel kouder, want die wordt matig en vrij krachtig. En dan de joentijd de nacht, nog weer lichte frost, min 3, min 4 graden. We zullen vooruitzien en dan komen we een oorwaartypetje in. Jawel, op vrijdag eerst nog droeg, letter sneeuw. In de joentijd, in de nacht misschien matige sneeuw en het zou ik wel eens 10 centimeter worden kennen wat er valt. En dat alles bij lichte frost in de nacht, hoe daar natuurlijk nog een temperatuur boven 0. Maar als we dan naar sneeuw zeggen, dan lijkt het dat correct weer een droge dag worden te kennen. Maar hoe daar toch, 2, 3 graden boven 0. In de nacht matige frost, gemiddeld min 6. En s'nachts nog een graadje kouder, maar in de nacht gemiddeld min 7. En als er wat sneeuw lijkt, kan die temperatuur nog lager uitpakken. Het mat nog en dus moeten wij morgen maar weer even in het waarsje.